Ja, Nathan, maatschappelijk speler van het jaar. Wat moet je daarvoor doen om daarvoor in aanmerking te komen? Ik weet het zelf ook niet zo heel goed. Nou ja, het is zo dat buiten het voetbal doe ik ook een hoop projecten voor de samenleving. En de club draagt dan een speler aan. Hè. Iedere club mag een speler aandragen. En de Rode C heeft voor mij gekozen. Ja, hartstikke lief natuurlijk. Dus dat is wat je ervoor denk ik moet doen. Ja. Nou, sowieso, hè, als we naar de Eredivisie kijken en we hebben het over kapsels, dan wordt jouw naam natuurlijk genoemd. Draai eens even je hoofd een beetje, even je matjes zien. Volgens mij ben je vanmorgen naar de kapper geweest. Ik ben naar het kappertje geweest gisteren. Ik zeg, doe maar lekker excentriek, nog meer wegschieten van de zijkant, dat het goed in het... Nee, ik heb het eigenlijk altijd al zo gehad. Toen ik een jaar of 3 was, 4, toen was het wel wat voller vanaf de zijkant. Maar nu heb ik al zo lang dit kapsel, dus voor mij is het gewoon standaard en de kapper weet het ook al. Ja. Want ik zie ook, iedereen is mooi opgedost. We zien achter je Van Hals staan natuurlijk. Die kan ook wel een kappertje gebruiken. Ja, zeker. Maar dat groeit het niet meer, hè? Dus die hebben een makkie. Ja. En sowieso, ik vind net ook iets over je pak op. Er was iets met je pak. Ja, dat was natuurlijk een fantastisch verhaal. Want ik heb nog nooit in mijn leven een kostuum gedragen. Dus die gasten uit mijn elftal, die hebben natuurlijk vanochtend al flink van... dat willen we zien, dat willen we zien. En ik kwam natuurlijk bij die pakken meneer. En die zei tegen mij van... ik kwam mijn pet achter tevoren en mijn trainingspakje lekker low back. En die zei van, ja Nathan, wat kom jij? Ik zeg, ja, ik moet een kostuum hebben. En in het begin was het een beetje onwennig, maar ik moet zeggen, het wordt alweer wat makkelijker. Dus, De aandacht moet natuurlijk naar je matje gaan, hè? Alles naar die mat. Mooiste kapsel is voor jou. Ja, sowieso. Ja, ik weet niet of iedereen er zo over denkt, maar goed. Ja. Ik wel. Nou, dat is goed genoeg. Ja, meer dan genoeg. Dankjewel. Ja, dankjewel. Ja.